Hey, het is ik. En het is ook Michiel. En vandaag zijn bokkenpoten. Hey. Oké, gasten. Vandaag gaan wij de famous bokkenpoten van Michiel zijn oma, van Roger van Damme, all in one. Wij gaan het vandaag voor jullie maken. Wij gaan ons schort weer aantrekken, of niet? Ik ga dat niet doen. Oké, dus wij hebben onze ingrediënten. Kan u eens wat meer info geven, jongeman? Dus dit is hier allemaal. We gaan crème maken met boter, melk, eierdooiers, puddingpoeder, room, suiker, bloemsuiker, amandelpoeder, eiwitten. Ja, dat is het. Bedankt voor het kijken. Grapje. Morgen doen wij paasbrunch, dus daarvoor willen we bokkenpoten maken. Maar dan dacht ik van, waarom maken we dat niet morgen? Waarom maken we dat niet morgen? Omdat je dat in 2 delen moet doen. Je moet dat eerst je bokkenpoten maken en bakken. En dan moet je dat een nacht laten rusten. En dan kunnen we morgen afwerken, crème ertussen doen en dop in de zoute chocolade. Ah ja, vanillestokjes zeker ook liggen, dat hebben we ook nodig. 200 gram eiwitten en weer. Voor de mensen die dat niet weten, hoe dat je een ei splitst, dus je breekt dat gewoon en meteen een scalpje, je giet gewoon zo, zodat de ei door, dat is dat heel dolke dat erin zit. Ja. Dat moet in je eiken blijven en het wit, dat sop moet er eigenlijk uit en je doet dat in een kommetje. Dus zo split je een ei. Ja. Dus dan hebben we nog 225 gram suiker nodig. Is dat suiker? Yes. Hoeveel? 225. Echt een mugge. 185, 215, 217, 201, 222, een beetje. 224, ik wil 5. Ja, 226, maar ja, ho. We zijn geen apothekers, maar bakkers. Het is ondertussen al 227, maar ho. Klein snuifje zout. Oep. We zijn rebel, nee? We mixen suiker en zout. Het zout maakt de smaak nog een beetje extra. 175 gram amandelpoeder kun je kopen in de macro of ergens anders. Ondertussen ga ik al de eiwitten in het machine doen. Stevig opkloppen tot schuim. En dan moet daar beter toch een beetje suiker op hebben. Dus again, voor de mensen die niet zo'n machine hebben, kunt dat ook gewoon met een staafmixer doen. Hè. Hebben jullie goed opgelet de vorige keer? Laat het in de comments weten. Waarvoor staat de 0? Degene die het juist heeft, krijgt een klets op zijn mullen. Bloemsuiker afwegen. Bloem. Ik giet letterlijk 1 scuppen en dat is 39. Wat is dat hier nu al dat in de pot zit? Dat is eiwit opgeklopt samen met suiker. Dat doe je in 3 keren. Dus de suiker en 3 keer erin. En Ja, waarom? en 3 keer erin. Dat is makkelijker en ik kan dat makkelijker mengen. Voilà. Anders zit het allemaal op de bodem en dan is dat... Dus dan moet denken aan uw machine, hè. Lekker! Ik ga weer hoesten voor mijn vinger erin te steken. We gaan de bloemsuiker erin zeven. Getikt aan de zijkant. Of je kunt ook met een vork of een lepel daar scharten. Nu gaan we ook de amandelpoeder zeven. Roger van Damme would be proud. Normaal gezien heb je dus eigenlijk ook amandelschijfjes nodig voor daarop. Ja. Maar in de coronatijden is dat vrij moeilijk te vinden in het beperkt aanbod van de winkels. En dat is eigenlijk heel lekker. Zorgt ervoor dat je iets van crunch hebt in je bokkenpootjes. Maar nu zullen ze dus extra luchtig zijn en gewoon smelten op de tong. Jij moet ze biedt alles hier mengen met elkaar. Dus de bloemsuiker en de amandelen voorzichtig eronder spatelen. En heel belangrijk, toon een keer met wat een spatel dat je dat doet. Mijn gat in, dat is ja. echt het gemakkelijkste dat het er is. Het is We dat. gaan nooit de lucht eruit kloppen. Nu gaan we ook de bloem zeven. En dat mag Po doen. Yes! Dus ik heb hier de bloem en de zeef. Ik heb dat nog gedaan, hè. En ondertussen ga ik ook al de oven opzetten op 160. 160 appels. 160 graden. Lekker, hè? Kom eens even horen, je bent een topper, hè? Oké.
Ondertussen ga ik de spuitzak en de spuitmond knippen en erin steken. Ah ja, ik had het de vorige keer uit de video geknipt, dus ik moet daar eerst een stukje van knippen. Voilà, zo een toetje ongeveer. Ja. En dan ga ik de zak vullen. Is dat eetbaar, dat thee? Ja. Wat hebben we nodig voor de crème? 375 gram melk. En dan raak je je zak zo wat aan. Zachtjes drukken en dan... Dus dat is met een platte spuitmond, niet met zo rebbeltjes. Dat is een platte, ja. Oké. Dus Michiel is nog dingetjes aan het spuiten. Ik heb hier 375 gram melk, 225 gram suiker. Moet dat hier al in die melk of nog niet? Ja, dat mag eigenlijk in die kookpot. Maar ik zal het eerst allemaal afnemen. Ja. En ik ga ook een keer een bokkenpoot spuiten, hè. Valt er al uit. Vanillestok, die ga ik zo door midden doen. Voilà, de zak is leeg. Dan heb ik dat hier bij de melk. Oh, zeg je niet bang? Ah, Michiel! Oh, zeg je niet bang dat je gaat snijden? Oh my, kijk, oh la la, kijk dat, zeg. Cute, hè? Voor de eerste keer is dat niet zo slecht, hè? Gaan we de bokkenpootjes erin doen. 1 plaat met een keer, en als je 2 doet, dan komt het niet goed. Nee. Dan gaan ze niet goed gebakken zijn. 15 tot 20 minuten, dus pakken we 17 minuten. 160 graden boven en onder. Dus met 225 gram suiker voor bij de melk, 25 gram nog. Oké, dat is dat al. Dus dan mogen we daar ook al onze... Ja, en hier ging het dus volledig mis. 4 eierdooiers. Dat is de melk, hè? Ja. Dat moet bij de melk? Oh ja, Ja. je weet het, ik weet dat niet. Dat zijn de 4 eierdooiers dat ik heb gescheiden. En dan mag bij de melk voor op te kloppen. Zak dat niet meer. Dat is fout. Maar per ongeluk de eierdooiers bij de melk gedaan. Dat was dus absoluut niet de bedoeling. Dat moet dus bij de room en zo. Maar we hebben ze er zo goed mogelijk uitgekregen zoals dat je ziet. Ik ben er echt 4 schone dooiers nog uit kunnen halen. Dus die liggen hier met een ietsje beetje melk. Maar dat is dus geen drama. Dus wat hebben we hier nu staan? Melk met onze vanillepoeier in. En onze vanillestokjes zou daar subiet ook nog wel in doen als dat moet koken. En dus een heel klein beetje dooier. Dus dan doe je de 225 gram suiker daar ook bij. Die vanille zit daarin. Wat je dus kunt doen voor de smaak, is je 2 uitgepelde vanillestokjes daar ook nog wat in doen. Zo heeft dat nog wat extra smaak. En op het einde halen we die daar dan gewoon terug uit. Maar zo heeft dat nog voldoende smaak af. 125 gram room. Dus zet dan nu je room, daar moet je eierdooiers bij doen en die 25 gram suiker. Ja, eierdooiers horen hier ook bij. Ik ben het helemaal zeker. Dat is nu room met eierdooiers, 25 gram suiker en dan de crèmepoeder. Yes. Hier is het tijd om de vanillestokjes er ondertussen uit te halen. Het zien er goed uit. Zijn die al klaar? Oké, chill. Dus een deeltje daarvan doen we hierbij. Ja, dat ben ik daar niet doen. En nu ga ik dit deeltje bij Boa deel doen. Dus de melk en de vanille. Ja, dat begint hier ferm dikker te worden. Ja, mag lager. Oeh la la. Yes, het is niet mislukt. Plop plop, zegt hij. Dat is goed doorgekookt, dus dat is direct dik geworden. En nu doen we dat direct in een koude kom, direct een plastieke folie erover. Yes. De folie moet niet gewoon over het kommetje, maar moet dus effectief op de pudding liggen. Zie een keer hoe schoon dan die er hier al uitzien. Dus we gaan aan de kelder zetten en dan mag dat nadien in de frigo. We doen de bokkenpootjes in een doos, maar gaan subiet nog een lading bokkenpootjes spuiten. Want dat is morgen de afwerking, hè. Nog de boter bij de crème doen. Tussen de koekjes spuiten en dan met de poepken in de chocolade. Voilà. En dan ja, zijn we morgen klaar. Hè. Yes. Oh my, sorry, dat kwam van diep. Goedemorgen. Het is vandaag Pasen. Vrolijk Pasen met AE. Zwei. Die riekt hier alweer de crème. Maar gaat daar blijven. Nee, oh, niet cute doen. Mini, nee, sorry. Dus we gaan de malse boter in de pap verwerken. Dan is het crème voor de bokkenpoten klaar. Dan gaan we die tussen de bokkenpoten doen. Dan doen we die bokkenpoten in de chocola. En dan is het klaar. Ik zal die zaagmullen toch maar binnen laten, anders moet je heel...
Maar het kruipt niet op de keuken, hè? Ja, maar ja. Oeh la la, eten, hè? Je weet al waar zijn bordje staat, zo. Voilà, dat is hier dus de crème. Al de boter erin. Als je nog niet genoeg eten hebt, en wat is het geworden? De 8. Ik zou dat zo met de spuitzak in mijn mond spuien. Allee, ik dat het wel een beetje vettig brei is. 2 pakjes boter. Dus voor een bain-marietje gepakt een kookpotje. En dan een ander potje dat er wat in past. Ik doe daar nu een klein klontje boter bij. En de boter gaat zorgen voor de glans van de chocola. Yes! En dat gaat op vuur. Ondertussen is onze chocolade heerlijk gesmolten. Ja, die loopt weg. Amai, mooie jongen. Ah ja, is er iets opgevallen? Hij heeft gisteren zijn haar afgesneden, juist. Begin van de video had hij nog lang haar en nu heeft hij een quarantainekoepje. Bokkenpootjes made by Eden Hazara. Kijk, een keer hoe hij schoon. Hè. Waar is dat feestje? Een video gaan we er nu ook niet van maken. Voilà, dus hier liggen ze dan. Nu gaan we ze nog even laten afkoelen. Dan zie een keer hoe lekker dat eruit ziet. Amai. Ook al is dat zonder amandelschijfjes. We zijn ondertussen weer een dag verder. En gelijk dat je ziet, kom ik weer net uit mijn bed. Maar dus gisteren was het Pasen, dus ik eigenlijk niet echt veel gevlogd, want we hebben dan onze paasbrunch gedaan en dan een superleuke wandeling. Het was een heel ontspannend dagje. En met onze avond afgesloten met een bokkenpoot. Dus dat zijn onze bokkenpootjes. Ja, die zijn heel goed gelukt, smaken ook lekker. Ik wil jullie niet jaloers maken, maar... Oh, die crème. Wauw, ik ben hier heel trots op. En voor de rest, wees niet zoals al die domme mensen die naar buiten gaan en daar echt gewoon in drukke stad staan aan te schuiven voor een ijsje. Je hebt ook ijs in de supermarkt. Blijf gewoon binnen, anders hebben we geen zomer. Maar ja, ik zit er toch al niet meer op te hopen. Bedankt voor het kijken. Als je vragen hebt, laat het ook zeker weten. En dan zou ik zeggen, tot ik er weer zie, met of zonder een overheerlijk bokkenpootje.